is de overgang tussen licht en donker, de schaduw. Hoe mooi genuanceerd en hoe zachtjes dat verloopt. Ik ken geen andere diersoort wat zo prachtig vorm is gegeven. Dit zijn foto's, zelfportretten die ik heb gemaakt naar aanleiding van de aanslag op de redactie van Charlie Hebdo. Waar ik enorm van gechoqueerd en ook heel kwaad en heel machteloos heb gevoeld. En waarom maakte het u zo kwaad? Dacht je dat ze op homoseksuelen zitten te wachten? Of op mensen die de vrijheid van meningsuiting de randen opzoeken? In veel van Ola's foto's zit een politiek statement. Na de aanslag in Bataclan in Parijs filmde hij naakte lichamen die in slow motion zich verzetten tegen terreur. Als ik geen opwinding voel, dan maak ik ook niks. Alleen probeer het nu anders te verwoorden dan bijvoorbeeld in 1985. Maar het zou ook echt onzin zijn als ik nog dezelfde schreeuw lelijk zou zijn als begin jaren 80. Ik werd omringd eigenlijk door mensen die heel veel durf hadden. Want dat was dan in die kraakzien of het uitgaansleven. Ik heb als een meisje gebeld. En dan zei ik, god, ik hoorde dat je 5 jongens in elkaar hebt geslagen. Was een portier bij een club. En dan zou je ook wel een jongen boven je hoofd kunnen tillen. Toen zei ze, ja, dat wil ik wel doen, maar dat moet wel naakt, hè. Ja, maar dat, zo was de mentaliteit. Dat was krakers, RAF, IRA. Jongen, het was een waanzinnig heftige tijd. Ik ben natuurlijk begin van mijn carrière ik ook veel gemaakt met het naakt. Maar ik wilde graag terugkeren om met een zachter oog naar de mens te kijken. Eens één lik. Godverdomme. Nee, wacht even jongens, niet. Even erin blijven. Ja? Heeft u wel eens medelijden met uw modellen? Nee. Zij komen, want die martelt ze niet. Waarom doet dit niet, Wouter? Door die rook. Godverdomme. Jezus Christus! Ik ben 3 foto's ver om 3:30. Kijk, als op een gegeven moment zijn er te veel mensen en dan wordt het brak water. Dan beweegt niks meer. En dan moet je schelden en tieren, want dan gaat het water weer stromen. Maar nee, ik zou echt niet over mijn hart kunnen verkrijgen. Om haar nu gaat. En je ligt niet goed! Je moet wijden! Oké, deze weg. Wim van Sinderen zag als eerste dat Erwin Olaf talent had voor fotograferen. Wat ik bijzonder aan het samenwerken met Erwin vind, is dat hij mij elke keer weer weet te verrassen. Als u kijkt naar de huidige foto's en deze foto's, is hij dan conservatiever geworden? Nee, maar hij is wel rustiger geworden. Hier spreekt nog wel een soort recalcitrantie uit, maar dat heeft ook met leeftijd te maken. Afgelopen najaar is zijn grootste fan overleden. Zijn moeder. En toen ging ik naar een zelfportret, had ik sperma in mijn gezicht. Ja, die vond ik niet zo geweldig. Nog niet. Die sla ik over als ik dat boek zie. Denk ik. Maar dat was een teun hoor, het sperma. Nou, dat vind ik helemaal niet relevant. Wat zou uw moeder hebben gevonden als hij hier nu, als ze deze tentoontest... Apentrots. En ze zou iedereen aanklampen. En is mijn zoon. Ja. Nou ja, ze zit ook erg in mijn gedachten. En bijvoorbeeld de serie Palm Springs, tijdens het maken daarvan overleed zij. Maar het gekke is, dat gaf zo'n energie, er was zo'n engeltje boven de set komen vliegen, dat ik het idee heb dat ik daardoor eigenlijk beter heb gefotografeerd dan dat ik in jaren heb gedaan. Dus ik ben haar zeer dankbaar. Erwin Olaf is bekend van zijn extreme naaktfoto's. Maar ook dit is Erwin Olaf. Dat kan mij enorm ontroeren. Dat je en voor een staatshoofd kan werken. En ondertussen ook de meest schandalige naaktfoto's kan maken. In menig andere staatsvorm had ik nu al in een of andere kerker gezeten. En hier
ben ik zelfs gevraagd om de koninklijke gezin te fotograferen. Zo heel close-up gefotografeerd. Ja, dat was nog niet eerder voorgekomen in de hoffotografie. U heeft eerder in de documentaire gezegd, nou, als ik in de grootste musea ter wereld hang, dan heb ik het gemaakt. Ach, zei ik dat? Ik heb het al lang gemaakt. Ik ben heel... De ambities slijten ook. Ja, dus dat is niet meer belangrijk? Nee, joh. Ik ben ontzettend tevreden. Ja, want denkt u dat dat nog wel gaat gebeuren? Geen idee. Gebeurt het niet, hebben ze pech. En het ergste vind ik altijd, als je maar blijft denken dat je nog recht hebt op meer. Want de buiten is enorm, enorm binnen. U bent gewoon tevreden nu? Ik ben hartstikke gelukkig. Ik zie ook eigenlijk nu pas dat ik denk, jezus mina, het is wel mijn hele leven nu. De 60-jarige Erwin Olaf heeft longemfyseem. Ik merk dat ik heel benauwd word voor dat gebuk. De ene dokter dacht dat hij 60 zou worden. Zijn huidige dokter geeft hem nog 10 jaar. Het is niet dat ik in mijn bed lig en denk, oh, ik moet nog dit en dat. Mensen, als ik zo meteen mijn laatste adem uitblaas en ik heb 1 seconde en dan moet dan al die gedachten door mijn hoofd. Dat is geen plek. Dus eigenlijk bent u al klaar? Nee, dat wil ik ook niet zeggen, maar het zou kunnen. Ja, ik zou het niet erg vinden. Maar bent u dan helemaal niet bang voor de dood? Ja, natuurlijk. Je bent dan natuurlijk als de dood. Zeker sinds mijn moeder is overleden ben ik wel banger geworden. Maar ja, maar het hoort erbij. Maar ik ben alleen bang voor die proef. Dat dingetje. Daar heb ik geen zin in.